Ja, dat is wel heel bijzonder. Een van de mooiste skippen van Friesland. Al zo oud, 124 jaar. En ja, dat gaat het museum eigenlijk hoor. Dus we hebben een museum bij een museum min of meer. Ik hier met Ljoost in de tentoonstelling hand vanzelf. Maar nou ja, dat slag het net. Want in dit jubileum hier met een heleboel mee verend worden. Maar we vinden het wel een grote eer dat er jongen bij de opening achter het museum waait. Wat is er dan wat te zien in de uitstalling? Nou ja, zodat wij het altijd maar skippen toch. En dan, daar hebben we een mooie skipsmodellen van. We hebben prachtige modellen Lieneken. We hebben alle de onderdelen die het vervangen binnen, die binnen te zien. Een heleboel foto's, want het is een heel fotogeniek skip. En we vertellen uiteraard ook de verhalen. Het kostuum van de skippers, het oude kostuum, dat is er heel deftig. En nou ja, via de filmpjes, hoe ervaren mensen de skippers, de commissarissen. Er binnen filmbeelden van Jontje 54. En wat wel heel bijzonder is, we hebben want je ziet meestal het skip van de buitenkant. Maar we hebben een soort van virtual reality bril die leidt zodat ik in een roef zien kist. Want meestal juist net in een roef, dat is alleen nog aan de hege gasten voorbehouden. Maar ja, dus dit is de kans. Dan kun je de bril opzetten en dan waanst die echt in de roef. Dat is echt ja, een prachtig gezicht.